Dames en heren, welkom bij deze Pep Talk. Het onderwerp van vandaag is de ontwikkeling van nieuwe geneesmiddelen. Dat is een complex en langdurig proces en ik hoop jullie te kunnen vertellen dat de academie daarin een steeds grotere rol kan spelen. Mijn naam is Teun van Gelder. Ik werk als internist klinisch farmacoloog in het LUMC in Leiden en ik hou me bezig met geneesmiddelontwikkeling. Ik ga jullie iets vertellen over de ontwikkeling van nieuwe geneesmiddelen, van molecuul tot aan registratie. De eerste vraag is misschien, hebben we eigenlijk nog wel nieuwe geneesmiddelen nodig? Nou, ik denk dat het antwoord daarop volmondig ja is. Want er zijn nog steeds ziekten waar geen behandeling voor is, bijvoorbeeld de ziekte van Huntington. Er zijn nog steeds ziekten die ondanks een bestaande behandeling nog steeds een hele slechte prognose hebben. Je zou kunnen denken aan alvleesklierkanker. En er zijn weliswaar een heleboel geneesmiddelen op de markt die ook een redelijk goede werkzaamheid hebben. Maar er zijn er ook veel die heel veel bijwerkingen hebben. En het zou fijn zijn als we daar iets aan zouden kunnen verbeteren. Traditioneel wordt de ontwikkeling van geneesmiddelen altijd weergegeven met dit overzicht. Het begint bij basale wetenschap. Dan volgen de preklinische studies, dus studies onder andere in het laboratorium en in proefdieren. Dan beginnen de klinische studies, studies bij de mens. En uiteindelijk moet dat leiden tot registratie van het geneesmiddel. En traditioneel gezien is het eigenlijk altijd zo geweest dat de academie zich heeft bezig gehouden met dat eerste deel, de basale wetenschappen. En dat de farmaceutische industrie dan het middel over het algemeen overnam en er uiteindelijk een geneesmiddel van maakte. En in mijn presentatie hoop ik jullie te kunnen overtuigen dat de academie in dit hele proces een veel grotere rol kan spelen. Ik zal de stappen van dat geneesmiddelontwikkelingsproces met jullie doorlopen. En ik begin bij de basale wetenschap. Iets wat dus vooral gebeurt in de universiteiten en de academisch-medische centra. Die basale wetenschap die gaat over het algemeen uit van wat we noemen een unmet clinical need. En dat is een behoefte in de kliniek voor bijvoorbeeld het ontwikkelen van een geneesmiddel waar nog geen behandeling voor is, of een bepaalde complicatie van een behandeling die we graag willen voorkomen. En om dat te kunnen doen is het heel erg belangrijk dat je begrijpt hoe dat ontstaat. Welke mechanismen spelen een rol in het ontstaan van een ziekte? Welke moleculaire mechanismen spelen een rol bij het ontstaan van die complicatie? En wat we eigenlijk zoeken is een zogenaamd target, een aangrijpingspunt voor een nieuw geneesmiddel wat het probleem kan oplossen. En als we dat target hebben gevonden, dan gaan we kijken of we daar moleculen voor kunnen maken die op dat target werkzaamheid hebben. Of we gaan moleculen die er al zijn screenen op werkzaamheid voor dat betreffende target. En zo hopen we bij een nieuw geneesmiddel te komen. Het preklinisch onderzoek dat bestaat uit een aantal stappen. Over het algemeen begint het met zogenaamd in vitro onderzoek, dus in het laboratorium met bijvoorbeeld cellijnen en proefjes om te kijken of dat geneesmiddel ook echt bindt aan die betreffende receptor en of er dan ook iets gebeurt in de cel. Als dat er goed uitziet, dan wordt er vaak gestart met proefdieronderzoek. Over het algemeen eerst in kleine proefdieren, zoals een muis of een rat. En in een later stadium soms ook grotere proefdieren. En waar natuurlijk tegenwoordig heel veel aandacht voor is allerlei innovaties waarbij we kunnen proberen om die proefdieronderzoeken zoveel mogelijk te beperken. En dat gebeurt bijvoorbeeld met organoïden, met organs on a chip en met stamcelonderzoek. En bijvoorbeeld Christine Mummery, een onderzoeker hier in het LUMC, is op dit vlak zeer actief. Het doel van dat preklinisch onderzoek is dus enerzijds aantonen dat dat potentiële nieuwe geneesmiddel werkt op het ziektemodel. Je kunt in proefdieren allerlei modellen maken van ziekten die bij de mens bestaan. Dus dat gaat over in ieder geval aanwijzingen voor werkzaamheid. En we willen heel graag weten, heeft dat middel ook neveneffecten? Zijn er bijwerkingen te verwachten? En als die balans tussen werkzaamheid en toxiciteit er goed uitziet in dat preklinisch onderzoek, dan kun je de stap maken naar zogenaamd fase 1 onderzoek bij de mens. En dat wordt over het algemeen uitgevoerd bij gezonde vrijwilligers
Op deze dia zien jullie het gebouw van het Center for Human Drug Research. Dat staat hier op een paar 100 meter van het LUMC. En daar gebeuren dagelijks onderzoeken bij gezonde vrijwilligers met nieuwe geneesmiddelen. Soms ook vinden die fase 1 studies plaats bij patiënten, bijvoorbeeld in het geval van chemotherapie. Chemotherapie kan zoveel schade veroorzaken dat we het eigenlijk niet verantwoord vinden om dat bij gezonde vrijwilligers te onderzoeken. En daarvoor komen dan meestal patiënten in aanmerking die kanker hebben, die al behandeld zijn met chemotherapie zonder succes, eigenlijk met lege handen staan en dan in zo'n fase 1 onderzoek alsnog aan een nieuw geneesmiddel blootgesteld kunnen worden. En het typisch kenmerk van fase 1 is, we beginnen met lage doseringen en geleidelijk aan bouwen we het op naar hogere doseringen. Want de belangrijkste vraag van zo'n fase 1 onderzoek is, hoeveel van dat medicijn kun je geven zonder dat die gezonde proefpersonen er ziek van worden. We zijn op zoek naar wat dan heet de maximum tolerated dose. Want als we dat weten, dan weten we ook hoeveel van dat medicijn we kunnen geven aan mensen die in het fase 2 onderzoek gaan meedoen. En een fase 2 onderzoek, dat zijn geen gezonde vrijwilligers meer, maar dat zijn patiënten die het ziektebeeld hebben wat we willen gaan behandelen. En in die fase 2 studies gaan we dus een aantal doseringen uitproberen, dose finding, om te kijken hoe zit het met de werkzaamheid op het ziektebeeld en hoe zit het met bijwerkingen in deze patiëntenpopulatie. En we zoeken naar de beste balans tussen die twee. En op basis van die data wordt er dan meestal een dosis geselecteerd die in het fase 3 onderzoek gebruikt gaat worden. En een fase 3 onderzoek, dat is het onderzoek wat uiteindelijk moet leiden tot de registratie van het geneesmiddel. En aan zo'n fase 3 onderzoek doen veel meer patiënten mee dan in die eerdere 2 fases. Het zijn grote studies en over het algemeen wordt er vergeleken wat is het effect van het nieuwe middel vergeleken met of een reeds bestaande behandeling of vergeleken met een zogenaamd placebo-groep. Dus een groep die niet een actieve therapie krijgt. En met die fase 3 onderzoek hopen we voldoende zekerheid te hebben om vast te stellen hoe het nu met de werkzaamheid van dat middel zit en wat de meest voorkomende bijwerkingen zijn. En als die fase 3 onderzoeken zijn afgerond, dan kun je naar de registratieautoriteit en kun je vragen of dat geneesmiddel geregistreerd kan worden. En dat kan bij het College ter Beoordeling voor Geneesmiddelen in Nederland of bij de European Medicines Agency voor een registratie in de EU of bij de Food and Drug Administration voor registratie in de Verenigde Staten. Wat ik hier nog wel even wil noemen is dat proces wat ik net heb beschreven, dat beslaat wel zeg maar 10 tot misschien wel 15 jaar. Dat is een heel langdurig proces. En het is ook een heel kostbaar proces. Voor de ontwikkeling van nieuwe geneesmiddelen is heel veel geld nodig. Beetje afhankelijk natuurlijk van wat voor geneesmiddel het is, maar je zou kunnen zeggen dat het van enkele honderden miljoenen tot wel 2 miljard euro kost om zo'n geneesmiddel te ontwikkelen. Buitengewoon kostbaar proces. En niet alleen kostbaar, maar ook risicovol. Want aan de rechterkant zie je wel, als je begint met 5.000 of 10.000 verschillende moleculen, dan vallen er in dat hele proces een heleboel af, omdat ze toch niet zo werkzaam zijn op dat target wat je gedacht had, of ze hebben onverwachte bijeffecten, of uiteindelijk is de balans tussen werkzaamheid en die bijeffecten niet goed. En er blijven er maar een paar over die uiteindelijk geregistreerd worden. Na registratie is er ook nog zoiets dat we fase 4 onderzoek noemen. En bij fase 4 onderzoek wordt dat middel dus in de algemene praktijk toegepast in veel grotere aantallen patiënten. En in die fase kunnen ook zeldzame bijwerkingen die we eerder niet gezien hebben alsnog boven water komen. En we kunnen natuurlijk ook iets zeggen over hoe werkt dat middel in zeg maar, de patiënt die we in de dagelijkse praktijk zien. Want dat kan toch wel anders zijn dan in een fase 3-studie waar soms hele strenge selectiecriteria worden toegepast. De omstandigheden in Leiden zijn buitengewoon gunstig voor het uitvoeren van geneesmiddelonderzoek. In een cirkel van 2 of 3 kilometer om het LUMC heen, daar staan allerlei instituten die zich met geneesmiddelontwikkeling bezighouden. En je kunt gerust zeggen dat al die stappen die je moet zetten in zo'n geneesmiddelontwikkelproces, die hier op deze dia
nog eens staan, dat die in Leiden aanwezig zijn. En door goed met elkaar samen te werken, kunnen we wel degelijk een molecuul van basale wetenschap helemaal tot aan registratie brengen in de academie. Daar wordt ook echt op ingezet. Zowel de Universiteit Leiden als het Leids Universitair Medisch Centrum hebben stimuleringsprogramma's om die ontwikkeling van geneesmiddelen een boost te geven. Het Translational Drug Discovery and Development programma aan de ene kant en het Academic Pharma programma aan de andere kant. En samen kunnen we denk ik daar enorme stappen in maken. Als ik het even kort samenvat, geneesmiddelontdekking en ontwikkeling begint bij wat we noemen een unmet clinical need. Het is een kostbaar proces, het neemt ook veel tijd en het is risicovol, maar de grote behoefte die zorgt er denk ik voor dat we daar toch met z'n allen hard aan moeten werken. Traditioneel is het zo dat de academie de basale wetenschappen doet en dan de moleculen overdraagt aan de farmaceutische industrie die er uiteindelijk een geneesmiddel van maken. Maar ik denk dat de academische wereld wel degelijk in staat is om ook zelf de eindstreep te halen. En vooral waar het gaat om bijvoorbeeld zeldzame ziekten, denk ik dat wij dat heel goed zelf zouden kunnen doen. En verder, wat heel belangrijk is, de academie streeft er natuurlijk naar om dit soort middelen ook voor een acceptabele prijs op de markt te brengen. En daarmee voegen we denk ik iets toe aan de zorg voor patiënten met een unmet clinical need. Daarmee dank ik jullie hartelijk voor jullie aandacht en sluit ik mijn presentatie af.